Komend weekend staat bij menig festivalbezoeker Down the Rabbit Hole op het programma. De eerste voorbereidingen zijn getroffen. In de wijde omgeving worden weilanden omgetoverd tot parkeerterreinen. Over een paar dagen staat het hier helemaal vol. Bij vakantiepark De Groene Heuvel zal komend weekend Down the Rabbit Hole plaatsvinden. Toch was de afgelopen dagen nogal wat ongeloof bij de festivalbezoekers. Down the Rabbit Hole liet zaterdag weten dat er door de vele regenval van de afgelopen tijd veel minder parkeerplaatsen zouden zijn. Festivalgangers parkeren normaal gesproken in de weilanden hier rondom het terrein, maar die zijn nu te drassig, aldus de organisatie. Daardoor zouden slechts 7500 van de 13.000 parkeerplaatsen maar beschikbaar zijn. Tot overmaat van een ramp had de organisatie eerder besloten om ook de Kiss & Ride te schrappen. Veel festivalgangers zagen daardoor de bui al hangen. Ze hadden wel een duur kaartje gekocht voor het festival, maar zaten ineens zonder manier om er te komen. Op sociale media kreeg de organisatie er dan ook flink van langs. De lijst verontwaardigde en woedende reacties was enorm. Het wordt ons onmogelijk gemaakt om het terrein überhaupt op te komen, schreef iemand onder het Instagram-bericht van Down the Rabbit Hole. Wat ongelooflijk slecht geregeld dit. Toch lijkt het nu met de regen mee te vallen en zal er gewoon een Kiss & Ride zijn en zelfs meerdere parkeerplekken. De organisatie heeft maandagavond namelijk meer kaarten kunnen verkopen voor de parkeerterreinen dan eerder gedacht. In weilanden in de hele omgeving staan dadelijk auto's. Zo ook op het terrein van veehouderij Hermans aan de Wezelse Dijk. Vanwege het weer zijn we pas sinds vorige week zijn we gevraagd voor het parkeren. Dat in één keer het weer helemaal omsloeg. En daar zijn contact is eigenlijk wel goed gegaan met hen. En nou, omdat ze hier toch nog kunnen parkeren, hebben ze nog wat parkeerplaatsen vrij kunnen stellen. En bij anderen ook. Ook worden er extra maatregelen genomen om de drassigheid tegen te gaan, mocht het weer nog omslaan. Ja, bij de ingang van de wei, daar komen wel rijplaten te liggen. En voor de rest blijft het gewoon gras. Komend weekend zal het er dus helemaal vol staan aan de Wezelse Dijk. Toch kijkt Hermans wel uit naar die drukke dagen. Ja, dat weet ik eigenlijk ook niet. Ik ben benieuwd, ik ga een beetje rondkijken, een beetje afkijken. Dat is ook heel anders.